Volgens mij heb jij de inspiratie van je huidige plaat opgedaan in Spanje. Nou ja, ja, zo kan je het wel zeggen, ja. Nee, ja, het is een lekker liedje. En inderdaad, inspiratie is wel van een Spaans liedje inderdaad. Maar ja, je moet toch ergens de inspiratie vandaan halen. En ja, ik zeg altijd maar als je maar lekker klinkt, hè. Ja, het is heel goed gelukt en een goed liedje. En vooral in het land ook, hè. Bij de optredens in het land is het, gaat geweldig. Dus als het liedje, mensen deuntje horen, dan gaan ze helemaal mee. En natuurlijk een leuke melodie om mee te zingen, hè. Dus ja, heel goed gedaan, heel goed liedje. Nou, op dit moment krijgen we nog tot het einde van het jaar 2 nieuwe singles in Nederland nog. Na het liedje Zigeunermeisje. Daarbij komt natuurlijk het Duitse album die we gaan natuurlijk in gaan zingen. En daar komt natuurlijk ook weer de promotie van. Nou weet ik niet of dat het album net aan het einde van het jaar uitkomt of begin volgend jaar. Is hij in Nederland ook verkrijgbaar of moeten ze daarvoor echt de grens over? Nou, ze kunnen het via mijn Duitse Facebook kunnen ze het album bestellen. En dus hij ligt niet in de Nederlandse winkels, maar wel via mijn Facebook. Of mijn Duitse website zou ook kunnen. Dus ja. Henkvandaan.de. Dat is mijn website. Maar daar staat je Facebook link wel op. Facebook link ook op, dus het wijst eigenlijk vanzelf.